In deze film uit de jaren 20 van de vorige eeuw zijn beelden te zien van de Rotterdamse havens. Er is veel bedrijvigheid op het water en ook op de kade. Zo zien we onder andere de firma van de gebroeders van Uden en havendienst Speedo voorbij komen.
En nu sta ik weer voor die oude spin, die ik 25 jaar geleden gebouwd heb. Toen zat ik helemaal open op 2 balkjes met 50 paardenkracht. En nu zitten we met 36 passagiers in een gesloten cabine met het grootste comfort met enige duizenden paardenkracht. Dit jubileum is voor mij een buitengewone voldoening. Vooral de hoge onderscheiding die Hare Majesteit de Koningin me heeft mogen verlenen. En ik ben bijzonder trots op dit jubileum. Niet alleen omdat ik 25 jaar geleden leerde vliegen, maar omdat ik in die 25 jaar een industrie heb kunnen opbouwen die naar mijn opvatting nog maar aan het begin staat van wat we kunnen verwachten. En ik hoop dat dit in het belang zal zijn voor de Nederlandse welvaart. De Koninklijke Petroleummaatschappij in Den Haag bestaat 60 jaar. In het hoofdkantoor worden een aantal gebrandschilderde ramen onthuld, geschenk van het personeel, welke symbolisch de winning van de aardolie, het destilleren, het vervoer en de verkoop weergeven. Bij deze plechtigheid is onder andere aanwezig de president-commissaris van de Koninklijke, de heer Kessler. In de Haagse Dierentuin is ter gelegenheid van dit jubileum een tentoonstelling ingericht, welke door de minister van Economische Zaken, de heer Van den Brink, wordt geopend. De expositie geeft op zeer aanschouwelijke wijze een beeld van hetgeen er te pas komt bij het opsporen, de winning en de verwerking van het vloeibare goud. Een klein model boortoren is er onder andere in bedrijf. Talloze personen, waaronder ministers, kamerleden en vertegenwoordigers van het bedrijfsleven, komen de directie hier gelukwensen. Onder meer het lid der Tweede Kamer, oud-minister Gerbrandy en oud-minister Ringers. Het jubileum van de Koninklijke heeft opnieuw de aandacht gevestigd op dit Nederlandse bedrijf dat over de hele aardbol verspreid 250.000 mensen in zijn dienst heeft en dat zich in de wereld zo'n belangrijke plaats heeft verworven. Ik kan me nog herinneren dat ik een jaar of 8 was. Wat ik wel fantastische herinnering vond, is de autoloze zondag. Vooral in het begin van het jaar zag het er nog donker uit voor de autobezitters. Je verleden is onvergetelijk. Bijzondere ervaringen koester je al jaren of komen ineens weer boven wanneer je iets leest, iets hoort of iemand na lange tijd weer ziet. Je herinnert je de kleinste details, alsof het gisteren was. In 1963 was die vreselijke sneeuw. Volgens mij waren alle winters vroeger veel kouder dan nu. IJs was er op het IJsselmeer. Ze maakten het tevens mogelijk dat auto's het ijs op konden om naar Noord-Holland en terug te rijden. Heerlijk. Ja, herinner ik me nog wel. Jongens uit mijn omgeving en meisjes uit mijn omgeving gingen naar dansles. Het verleden verveelt nooit. Nostalgienet brengt het verleden tot leven. Lezen van verhalen van toen. Delen van herinneringen van toen. Kijken naar televisie van toen, wanneer je maar wilt. En een oom van mij had als eerste in de familie televisie. Nou, dat was bij de buren, want wij hadden geen televisie. Dat was zo echt opstellen in rijen van 10. Ja, wij vonden het prachtig. Bekijk de unieke beelden uit je geboortejaar. Je oude woonplaats, je jeugd. Stel het plakboek van je eigen verleden samen. En combineer je eigen beeldmateriaal met beelden uit het grootste archief van Nederland. Deel je mooiste herinneringen met anderen en beleef je verleden opnieuw. Mijn eerste bloemen was een poeg. Poeg, met die hoge stuurtjes. En had je de buikschuivers. Ja, zo. Zo. Dat was dan voor mensen weer uit andere buurten. Of helemaal zo. Ik kan het me nog wel herinneren. Die kan ik me ook goed herinneren. Dat weet ik ook nog heel goed. Dat was echt fantastisch. Nostalgienet is het multimediale platform voor iedereen die herinneringen koestert. Via televisie, radio, internet en mobiele diensten biedt Nostalgienet de mooiste en leukste fragmenten van vroeger. Maar met Nostalgienet kun je ook je eigen verleden opsporen, vastleggen en persoonlijke herinneringen opnieuw beleven. Nostalgienet is jouw levend verleden.